Goeiedag, mijn naam is Shermy, ik werk bij Inmo Investment en we brengen vandaag een bezoek bij Dian en Ronnie, die 6 maanden geleden een villa hebben gekocht in Villa Maarten. Ik ben Dian, dat is mijn man Ronnie. En wij zijn 2 jaar geleden, eind 2016, zijn we naar de second home beurs gegaan. Om de hele simpele reden dat zijn broer eigenlijk ook een huis had gekocht, een appartement had gekocht in Kroatië. Daar wilden we eigenlijk niet naartoe. Onze zin ging altijd naar Spanje. Dus dan zijn we naar de second home beurs geweest in Brussel. Daar hebben we verschillende makelaars gesproken, waaronder bij jullie, Inmo Investments, ten allereerste zelfs, op de hoek, dat weten we nog heel goed. Ja. En dan hebben we naar overleg thuis en zo hebben we dan toch wel gekozen om met jullie in zee te gaan, omdat er eigenlijk van in het begin gewoon een soort van klik was. De informatie die we kregen vonden wij ook voldoende om toch al naar Spanje te komen, om toch al eens een keer te kijken wat er hier allemaal te doen was en wat er hier allemaal te koop was. En dan hebben we een afspraak gemaakt. Dan hebben wij een paar dagen geboekt hier. In Los Dolces hebben we dan gezeten. En dan hebben wij een afspraak gemaakt, weliswaar met verschillende makelaars, maar met jullie altijd in het oog. En dan hebben we, zijn we dag in dag uit, hebben we dan rondgereden naar verschillende woningen. In het begin dachten we altijd om voor de AP7 te zitten, dus dichter bij de kust. Maar daar vielen de prijzen toch wel een beetje tegen. Ja. En dan zagen we eigenlijk dat het achter de AP7 eigenlijk ook prachtig was en rustig was. En niet ver van de drukte eigenlijk. Dus je had het twee. Je had ofwel de stilte ofwel de drukte als je er wou in zitten. Dus dan zijn we in contact gekomen met jullie. Dan hebben we de laatste woningen met u bekeken. En ik weet dat de allerlaatste woning, de pilot hier beneden, dat was met u op een zaterdagmorgen, als we zaterdagsmiddags vertrekken met het vliegtuig. En dan zijn we komen kijken en daar hadden we alle twee direct een goed gevoel bij. Dat we de omgeving, de huizen zelf, we wilden niet te veel tirlentantjes, we wilden gewoon rechtaan, rechtuit. En dat was dan wel ergens iets voor ons dat we dachten van, ja, dat is toch wel de kans om eens een keer terug te gaan, want... Ja, het was dus ook zo dat wij in feite gewone werkende mensen zijn. En dat wij ons spaarcentjes toch niet op de bank gingen zetten en dan we dachten van, oké, wat gaan we ermee doen? We zijn naar die beurs gegaan en dan ook met het idee van eens kijken, dat was misschien duizenden mensen waarschijnlijk, gaan eens kijken wat het is. Dat zal waarschijnlijk niks voor ons zijn, maar dan kwamen we toch tot het besef, als we een beetje rekenden, dat we uiteindelijk toch wel die droom konden waarmaken. En dat heeft ons een beetje over de streep getrokken. Ook. Ja. We hebben eigenlijk in ons leven heel veel gereisd, omdat we de kans hadden van hele verre reizen te maken. En we hadden altijd gezegd, als we ouder zijn, willen we gewoon dichterbij, maar nog wel altijd buiten België. Vermits dat Spanje een heel mooi land is, maar dat we daar zelf nog niet heel veel hadden van gezien. Ja, gewoon naar de kust is gekomen met de kindjes als ze klein waren, maar voor de rest niet. Dus dachten we dat dat toch wel een moment was om, dat we zeiden van oké, we kiezen voor Spanje. Het weer natuurlijk ook. Zuid-Frankrijk is ook mooi, Frankrijk is ook mooi, maar het weer is, denken we toch hier nog altijd een beetje beter. Er is hier een soort van microklimaat, had ik gelezen. Dus als het op een ander slechter is, zijn er toch altijd al betere momentjes hier. Natuurlijk, regen en zo kan je niet uitsluiten en dat moet ook. Maar het is hier heel aangenaam vertoeven. Lekker eten hier. Deze kant van Spanje eigenlijk echt goed. De kustlijn is ook heel variërend. Ja, want mijn moeder zit al jaren in Finestrat, dat is een beetje het zuiden van. En dan vind ik de kust een beetje eentoniger, maar hier is het veel gevarieerder. Enorme wandelingen kun je maken, kun je van Torrevieja aan de kust, echt aan het water, tot aan Minor kun je wandelen. Dat is misschien 50 kilometer, ik weet niet. Al die baaien, elke dag kun je andere wandelingen maken en elke dag ontdek je nieuwe
vergezichten, nieuwe ontdekkingen, Fietsen. restaurantjes, barretjes, ja dat is... Fietsen ja. en golven, onze hoofdsport. Ja, dat komt ook nog een Dus keer bij. dat Ja. is, we kunnen hier te voet naar eentje gaan. Dus er zijn er geloof ik 6, echt in de hele korte nabijheid. Het zijn hele mooie, van de prachtige velden, dus dat komt erbij natuurlijk dat we daar veel van mee doen. Dus ja, dan hebben we besloten van de knoop door te hakken en bij jullie te komen, omdat we zeggen, allee, we hadden het, zoals we hier komen kijken zijn naar het huis, voelden we ons ook echt gerust bij jullie, omdat we wisten dat we op verschillende, in verschillende episodes eigenlijk zouden kunnen rekenen op jullie. Ja, het was een beetje een geval van meant to be, want de eerste e-mail dat jullie ons gestuurd hebben, toen wij in de second homebeurs bij jullie stonden te praten, de eerste kennismaking, was er blijkbaar een foto van ons genomen dat wij niet wisten. En de eerste e-mail dat wij krijgen van jullie, stond er een banner van onder met onze foto. En ik dacht, amai, dat is wel een heel gepersonaliseerde e-mailsysteem die mensen hebben. Die moeten. Maar later bleek dan wel dat dat toevallig was, dus het was meant to be. was meant to be. Het moest zo zijn dat wij uiteindelijk toch bij jullie terecht zijn gekomen. Dus, en inderdaad, we hebben dat tot hiertoe absoluut nog niet beklaagd. Nee, helemaal niet. Het was echt... Ja, ik vind echt dat we een hele perfecte, goede service gekregen hebben, goed opgevolgd. Wij waren in België, hier waren ze aan het bouwen. Alles is goed opgevolgd, we hebben regelmatig foto's van jullie gekregen. Als er iets was, zijn jullie hier gekomen om het te bespreken. Heel aangenaam verrast was de service van de juridische dienst van Monica. Fantastisch. Ja. Daar stuurden wij een mail heen, alles in orde, direct antwoord. Ja, dat was geruststelling, want wij hoorden ook van die misschien cowboy-verhalen van pas op in Spanje als je het koopt, want die administratie lang en duur. Maar dat was echt voor ons een verademing. Ja. Dat is fantastisch meegevallen. En nu nog trouwens, het minste dat wij vragen hebben, het is één, dan kunnen wij terecht bij jou of bij jullie. En, dat is waar. Dat is echt voor ons wel echt een groot pluspunt. Trouwens, we hebben nu al aangemeld bij iemand anders. Ik weet niet wat er gaat van komen, dat heb ik wel gezegd. Ja, dus, maar ook iemand dat hier aan het zoeken is. Mondreclame natuurlijk. Het is gewoon voor ons een geruststelling. We kunnen eerst vooral ook aan onze eigen taal met u spreken. Frans is ook geen probleem. Moest Franstalig zijn, is ook geen probleem. En Duits ook niet. Duits ook niet, dat is ook geen probleem. Voor u toch niet. Dus maar het is maar gewoon, het wordt heel goed opgevolgd en we hebben het volste vertrouwen gehad in België dat wat we vroegen hier ook bekeken werd. De communicatie was direct, de foto's waren erbij, er zijn een paar zaken misgelopen zoals in elke bouw, maar dat hebben we dan met u besproken. Je bent naar hier gekomen, dat is direct verholpen geweest. We hebben dingen erbij gehaald, we hebben er dingen eraf gehaald en dat is allemaal, we zijn naar hier gekomen voor stenen te kiezen. Jullie waren er altijd bij, dus dat was voor ons. Dan hebben we ook nog de administratie, zoals mijn man zegt, in verband met Monica, met de juridische dienst. Dat is ook bijvoorbeeld met ons NIE-nummer. Dan zien we nog wat al die mensen daar zitten in dat ayuntamiento, wat is dat daar? En dan wij staan die gewoon voor, klop, klop, klop op de deur, binnen, NIE-nummer, zijn er dan mee akkoord? Ja, op buiten. Ik bedoel, het is met alles zo geweest, bij de notaris ook. Alle papieren waren correct. Monica heeft met ons ook overlopen wat we gingen tekenen, want uiteindelijk zijn de Spaanse documenten die dat tellen, dat geldig zijn. Maar je wilt toch wel, we spreken een klein woordje Spaans, maar niet voor zo'n tekst. Nog niet, hè? En dat heeft Monica ons echt met heel veel geduld ons uitgelegd hoe dat allemaal moest gebeuren en zo. Dus heel tevreden. Heel tevreden, echt waar. Dat we dus nu, het is veel goedkoper dan in België, het is lekker. Ja, het leven in het algemeen. Het leven in het algemeen gewoon is supermarkten. Rustig. Barkes. De stress is verzoeken, zeker en vast. Dus we liggen hier ook heel centraal bijvoorbeeld, tegenover de grote steden. We zijn niet ver van Barcelona, Valencia, Madrid, Gibraltar is eigenlijk ook haalbaar. Sevilla is nog het zit nog op onze to-do-list. Als we thuis zijn en het is thuis een beetje slecht weer, dan kijken we gewoon eens even waar de vluchten zijn. Er zijn een paar goedkope bij. Dan kunnen we die boeken, op 2 uur zijn die hier. We hebben zelf een auto gekocht, dus met de auto, we gaan die dus nu bekijken dat we die aan de luchthaven kunnen zetten, want dat is ook een service.
Dus dan kun je die daar laten staan. Je kunt buiten gaan, je kunt bellen met een auto klaar. Je komt naar hier, dus je moet geen taxi nemen of niks. Dus En het voordeel is ook natuurlijk, we zitten hier dicht tegen Alicante, hè? excuseer, airport. Dus dat is tenslotte 2 uurtjes vliegen van Brussel, Ja. waar wij ongeveer wonen, die Ja. kanten. En Dus naar hier rijden 45 minuten, meer Maximum, niet. maximum. 332 volgen wij gewoon, ja. maximum. En dan is dat een paar uur en dan zitten wij gewoon van thuis in België en wij zitten hier in Spanje. Dus Ja. heel, heel gemakkelijk. En, Nee, het is gewoon, de mensen moeten zich, dat kan ik aanraden, de mensen moeten zich gewoon goed voelen bij de makelaar ook. Er moet een mooie communicatie zijn, er moet een duidelijke communicatie zijn, wat wij echt ook tevreden over waren. En je moet je goed voelen als je je huis gezien hebt. Of als je een pilothuis gezien hebt, moet je goed voelen. En zeggen van, ja, hier wil ik. En nog eens teruggaan ook. Niet van de eerste keer. Nog eens de moeite doen om een paar dagen terug te komen, terug die omgeving bekijken, terug eens een keer zien dat ze aan het tonen zijn. En dan zeggen van, oké, hier mag het nu van mij starten. En ook vooral, ik denk de omgeving is heel belangrijk waar je wil zitten. Ja. Want hier, je wordt ook een beetje overrompeld door het aantal badkamers en slaapkamers. Maar tenslotte, ja, in België hebben wij ook maar, normaal mensen ook maar 1 badkamer. En hier zeg je dan 3 badkamers. Ik vind dat niet het belangrijkste in een huis. Je moet gewoon een beetje ruimte hebben en je moet je goed voelen in de omgeving. Wij kiezen dan voor om stil te zitten. Wij hebben vrienden die meer aan de kust zitten. Dat is ook een keuze dat je moet maken. Waar wil ik zitten? Wat wil ik doen? Wij zijn hier maar 4 kilometer van de kust. Wij gaan daar te voet naartoe. Ja. Dus dat is ook niet ver. Natuurlijk niet met stoelen en zo, maar we hebben hier ook een zwembad. Dus ja, we hebben alles wat we willen hebben. Dus de zon, dus voilà. Ja, voilà. Zo, ja, zeker en vast. Dat is een heel mooi avontuur. Ja. Na een druk leven Ja. is een mooie afsluiter. Ja, zeker en vast. En die dan nog lang mag duren. Die nog lang mag duren, absoluut. Ja.